Hallo, met dit filmpje leggen we je uit hoe je de afstandsbediening koppelt aan de screens en hoe je de eindpunten van de screens instelt. Als eerste stap moet je ervoor zorgen dat de kabel van het screen aangesloten is aan het net. Het screen zal na aansluiting kort naar beneden en boven gaan ter bevestiging van aansluiting. Je bent nu klaar om de afstandsbediening te koppelen. Duw met een fijn voorwerp kort de programmatieknop in die zich op de achterkant van de afstandsbediening bevindt. Het screen beweegt kort naar beneden en naar boven. Je kan nu het screen bedienen. Laat het screen zakken door op de onderste knop van de afstandsbediening te duwen. Je zal merken dat het eindpunt nog niet correct staat. Nu kan je aan de slag met het instellen van de eindpunten. Stuur het screen terug naar het hoogste haalbare punt door kort op de bovenste pijl te duwen. Duw de bovenste en onderste knop van de afstandsbediening tegelijkertijd in. Het screen beweegt kort naar beneden en boven ter bevestiging. Breng het screen naar het gewenste en of hoogste eindpunt door op de bovenste pijltoets van de afstandsbediening te duwen. Houd de MAI-toets ingedrukt tot het screen heen en weer beweegt ter bevestiging. Om het onderste eindpunt in te stellen, herhaal je dezelfde stappen als voor het bovenste eindpunt. Breng eerst het screen naar het laagst haalbare punt. Dit doe je door kort op de onderste pijl te drukken. Duw de bovenste en onderste knop van de afstandsbediening tegelijkertijd in, totdat het screen even kort beweegt. Duw daarna op de onderste knop om het screen op het gewenste eindpunt te brengen. Merk je dat het screen niet meer onder spanning staat, breng het screen een aantal millimeters naar boven door kort op de bovenste knop te duwen. Houd de MAI-toets ingedrukt tot het screen op en neer beweegt ter bevestiging. Het screen is nu gekoppeld aan de afstandsbediening. Door op de onderste of bovenste pijl te duwen, kan je nu het screen naar wens bedienen. Zo, het koppelen van de afstandsbediening en het instellen van de eindpunten is rond. Indien je nog vragen hebt, kan je ons steeds contacteren. Alle contactgegevens kan je terugvinden op www.skylux.eu.